Ja, dan jij niet wang nieuwe aflevering voor kind. Dat kan gaan bagri. Tiden na, moet je zeggen stop even. Ja, goed. Tiden na, today woko, ja toch. Today woko 28 april 2020. En dan we balalas mawa mooi sitjodi tapo na today woko ya zo. Me hoop dat ik alles aan je go boom angayu. En dat je hebt een mooi day teken no. Ubreiti dat je sang holy pikizo bika bunfu pesi bij de ondo water. En natuurlijk voor alle bekai godo dan dat beelde wang fu veli sang gide sama pe sowieso. Zeker wie na associeer am betegi is dit dat je usefi abi last fu na water omdat VCA ja sefi bij de ondo water. Dus we zijn bijzonder blij dat de man wil dat Petrus luku en a holy rekening au. Ja, dat alleen ook kai al zodanig. Maar welkom aan uw aflevering voor kind dat kan bagilia. En today we want to aantal san giu baka ook toe. U de live te volgen op FB, op FB pagina voor associé. U de ook toe op 99.7 FM dat je radio associé. En u ja TV maar dat die na tama aan je herhaling op 20.4. Grigam denk ik me heel extra geluid. Maar zo van ja dom maar dan me vind dat je stormy even. Are you dom? Oh oké. Dan ik corrigeer dat even. Ja, dus ja, dus dat Uja TV. En natuurlijk if u Iwani geef een reactie, een reageer dat mag en kan. En dat je doet op 8788547 8788547. Dan ik kan potiwang reactie kan reageren. En dan kunnen we dat ook meenemen. Sama bitide aini na aflevering ya. Wabi wang gesprek aan Amavo. Ana Warrior Prinsessie, Michelle Amavo wabi een gesprek. Omdat u kies een video is deel, kies een voice bericht ook toe. Eigenlijk mi ben daar een voice bericht de, maar ja nee, het lukt me niet meer. Griga, je hebt een voice bericht van vrouw voor kan homo voor niet hè? Nee. In HBAP. Oké. Goed, nee, maar dan of ik dat maar I go erom taki waarbij interview aan Michelle Amavo omdat ding zama vulika na omovu is dit dat de opgeschrikt voor die wan boto die echai like via kotika so je kan bij tozi solo gona konde en natuurlijk je begint stellen voor so toe fuka anga banotu aga si pdb kanchai gi akonde anga schade ook toe en via lukubu natuurlijk afkloppen dat hij kan de sama libi se fi be jaini maar ook gadu gaan tangi dat je no wakaso de beelden de sama jo ja tv denk ik jo si de beelden de jo lukwa herhalen tama fu aboto over so tu boto wa bien. En dat u op die ook toe dat hij kan zien. Maar natuurlijk, u ja kagi voor den sama. En dan, u takaya masa amavo abana kwestia. Dat je wanta bericht die wabi na voor collega Barry Jeso. Komoto na lawa gebied.
En natuurlijk, hij doet een verslag aba a situatie, want is dit dan bij belang abasia jeku voor Radio Fima sting die bij piku taki melden no bij de binnen, maar een rapportage adu bakana uitzending voor SID. Dan a pikiwi taki fasa ka telefoon na so melding kwa ni se taki 12 sama ko erbij na se fu gransanti die de test positief krijgo aba na coronavirus isi en dat die natuurlijk nou een zorgelijke ontwikkeling een gebied een ontwikkeling die eigenlijk voor een verwoording ik heb collega je kuchaing dana slecht nieuws. Zo kan je paki slecht nieuws na se fu gransanti dat die 12 sama ko erbij los voor de 9 die de test positief kaba. Dus in totaal na shanda dana 21 sama. Teken nou na se fu sanan dan no geval no dete u begrijp ook toe dat die eside na president zeg maar gwaini spoedoverleg aan a COVID management team voor taki aba situatie a gransanti. Dus dit zijn dus zo een beetje wie ook behandeld aan ayu tide ID na programma ja. En natuurlijk je kan bericht u tapa 8788547 if u hebt een reactie. Mek ook goda toli fu likana mofu. Denk je dan kadaya interview gelijk die ver be abi anga massa Michel Amafo. Ena dikito fu even zien. Na maritieme autoriteit Sana Konde. En u actie natuurlijk van asani de want ana fosi lazy die desa ma fu kotikai kutu aba gamboto san. Usap da gwan jaar ting dan asiko boto na wati asiko boto na wati so ang boto be boko en kaba. En natuurlijk mino sape a don efuna bereiden sama voor taki so an you so an tijdstip bot gamboto ko pasa. I begrijp. Want usabi taki asefu kotika aso sama igwa gon kan no want to sama vanuit likana omofu e meke gebruik van passie maar de gon die de go ta wa go alibata fu gwa gon kan de go sette net of desan de goku dan abundati de sama de op de hoogte want de boto die weside son pesi fu kotika liba beina dan pesha de fu piki boto passage avancement cha boto de do ici dus abufu de sama worden gesteld op de hoogte voor onting abotwekong zodat de man kan voorkomen bepaalde zaken die kan gebeuren. Je ziet, dus we gaan een gesprek die verbe abi, angamasa Michel Amafo, aba a gebeuren die vinden plaats is de anga boto na Kotika in de buurt voor Konde Likanau Mofu. Kanga mi ai go bon, fa go ngayo. Ai go bon na se for me. Tade also okisi fuye taki wan geval van de pesi na se fu Kotika liwa. En daar go omtrent apisi fu Likanau Mofu. Yeke bigimang fu mas, sai sabi fa pisi toli de fu pikyo. Oké, dus ade sotaki wabiden gansi di komoton na buitenland. En dat de chailai gona a haven voor Mungo. En is de abede inderdaad sotaki ube kiswan botobaka. Dat na de aim abotoning. En aboto dat ibe go dus na Mungo. Isi ma di ado apisi fu likana omo fu dape inderdaad da a kon kiswan chain probleem. Waardoor a gona kotaki a ki mofu dus a likanau ki mofu dus e fis e dens ma sa sabi da a konde likanau mofu de tapa na mofu fa ki to a likanau ki dus da kotaki a boto a drai dwars da a goinia busina a linker oever nee kota a rechter oever fu a ki. Dus aan goinia konde ma gona tracé wel.
sabi. Dus eigenlijk a boto en samenkomsten later. Oké, a to boto kon, want a to boto be go maar op chin sofara. Da a sporing, da go baka fene in locatie. Maar hoe de dus bezig naar onderzoek. Voor stel vast precies staan bij de oorzaak, staan precies. Dus die de maaf misrefi. If de no ja peka dat de onderweg voor goinya konde se fuye na densma. De maaf voor die bij de tapa boto toe. Dus hoe de bezig kan de maaf voor stel wat onderzoek. Want alle te wat aan niet staat. Dat we stellen wat onderzoek in voor sabi precies sana oorzaak. Zodat u kan corrigeren voor wat daar leest. Oké, ja, zo mooi. Want zo'n geval bij VNP is ik al lang terug ook toen naar Pisifu Tamaling en Alesia naar Likanau Mofo. Sami actie ook toe. Boto ede letje ke vade taki wa miye taki over wan to boto no aso ikayen. Ja. Wan sleepboat. Sang echaya tawang. Bisi abe echaya boto, fabe de gewoon los. Voor aboto, want meestal me je taki ay abi wante te chado de boktu famu halien dai potita pelein samu waka. Disi bede of abede na aboto? Dus aboto bede wel, maar ko taki anobetai na agansiti. Ja, dus anobetai. Dus later die a probleem kon ontstaan. Dat die si kom baka, want if je kwa de wang eigenlijk na wan combinatie boto. En sa boto ya, ay toto en ay sepitu. Is je dus daar later daar de konfu je hebt. Dus eigenlijk na la fascia kan je hebben. Of hij halien of hij totwing. Die begrijpt? Maar alle deze zaken dus we onderzoek voor stap precies samsta. Want we hebben een procedure als je moet nemen in acht. Want ook toe even lukken die sanibestana tamale inderdaad. Dat we evalueren, we go lukken hier zijn dat op basis daarvan. Dat u betreft bepaalde verbeterpunten in je procedure. Want if je lukt naar lange die gansipi no be guamungomo. Dat is zo. Dat die gansipi bijego baka daar be van udo fu be poti bepaalde procedure in place. En if je lukt naar een continu proces, dus eigenlijk een onderzoek of zoiets, dat we moeten verder. Maar wat den zijn die we doen, na taki we balia sania na radio, if je lukt gansipi ya. Wana SD agua mongo. Dat die de man ya pasa baka. Dat efi beldens maar dat je tegi tak inderdaad a pasa en a to boto halien netjes pasa kyaigwe. You see? Dus alla de informatie op we gidens mai kwa krant we bela kabiten ook to ya biwan boto je gwa fesi e melda dens ma taki wangansi pyokong. Zodat den kan treffen den voorbereidingen. Maar aan boto altijd wat aan die campsite heb je een machine. Dus daarom ik om dat onderzoek voor sabi precies aanpassen. En dat wil ik een soort voorbereiden zodat aan jou kan treffen verder voor verhogen veiligheid. Dus even me begrijpen, boem, dat je niet eigenlijk dat je de sama vakonde hebben op de hoogte dat je zo aan boto ook in je liba. Na alle boto zei go we make contact aan de sama. Fa we make de sama sabi. We belanga kabiteng basia of we botchen gewoon zo soort of media. Dus hij kon je media en we bel ook toe. En wan boto e wakana liba voor melda la densma voor den konde dat je no wan gansi piokon. Dus dat is de in place. Oké, dus dat ik kan verzekeren me wel dat je wan boto de speciaal zijn melden. Hoe lang heb je piki de sama dat je boto kwa in liba? Ja, we moeten ja fesi to. We melden ja fesi. Dat is de procedure staat in place. Oké, hoe lang fesi de sama op de hoogte voor sabi dat je wan boto pasa in liba? Want today ja fesi we melden ding. We melden ding. En dat deze if baka dat we melden ding baka toch dat de sabi. Oké. Itaki uteke maar if je look in je geval disi, want als aan die passa ja zo, want dat heeft niets te maken daarmee, want if je look, we zien bij melden den sama afesi, maar nou aboto kon kiezen een probleem, ja, go na zo. Je begrijpt toch? Ja. Dus in je geval disi na potaki na een incident doen voor een normale procedure, dat je de if je look in je krant. Heeft hij niet krant dat Yoshi, en zou ik je BA zetten, bericht aan zeevarende. Toch?
Da asanya pe da PC. If je gaat op een website voor Masio, maar natuurlijk, dan sama fu, wabi de radiostation, PW meken bekend, den station sade aan de TV, to sade kisa in ja binnenland, dat we meken staan niet bekend. Je begrijpt dus dat nou een standing order, dat je wat kan normaal en een extra boto de baka e waka melden den sama. Ja. Oké. Itakyo teken want to staan in place, baka a geval ook toe voor tamaling. En ook toe baka juist dat je baka een hele tijdje die boto begin wakanali, baka ook toe. Er zijn een bepaalde stappen zou te omtrent apisi voor tamaling, committee die passen ook. Bueno, dus na ik van beta kikipata. Dus wat de sani zou doen na informeren, hè. Wat dus ataki na lata mailisha kranti. You see? Dus dat we melden, bella kabiting, abotwe guafesi go melden. Wa for alanga den siko boto sai wakata pali. Ba okay, no siko tapu ma ya bidens ma je bon. Dus abon fu dens ma sataki no. So een periode aboto passa, meke dens ma stabi en dat de kan treffen de nodige voorzorgsmaatregelen. So, dus dat ja de sanisa u poti a to boto sefi, zodat je passa den dorpu je die bepaalde sani in acht. Je begrijpt dus alla den sanya pena sani die u luku, dat je den san dat moest de in place voor verhogen veiligheid. En natuurlijk we luku verder sang u kan treffen verder verhogen veiligheid. Maar nogmaals, in geval die doen voor jaar, zodat we abitaki na wang lukum onderzoek. En de precies voor sabi sang pasa precies meke aboto, como tot a parcours ging, ja, gota paso. Oké. Let je even dat je we geven aan ook toen een gestarte tijd, wan you sang, hoe denk je ik abotos pasana liba voor de sama sabitaki kan de bijvoorbeeld tussen die you aan voor you verwacht aboto na likana mofu tussen wan you aan to you verwachting na wanta konde nanda. Ja. Dus eigenlijk in ja BA-test dat we produceren, dat we gaan eigenlijk een periode sa aboto waka. No? Dus je vaak como to kota kia como to 5 6 na a foto ja zo. Dan berekent dat je ook afhankelijk van wat en zo dat gemiddeld ai teke 10 van de mongo. Oké. Je begrijpt toch? Dus dan gaat dat des maar te via bij een beeld en dan melisha bot website dus dat des sabi om u kan verwachten in verschillende pesi. Oké. In jouw geval ja, zo voor likana mofu, let je even geef aan taki nou een nou een machineprobleem abi pe alla sikurs go die pigwenya kiki mofu let je even taki a sleepboat of a towboat ja sabi de arede meke abe teimiti na gansi piaso fu beka holen toch aini balansef probleem beko of ik heb probleem ko ja. Dus na de sami die aan, dus no uno sabi ete precies sabi de a probleem fa gansi. So, dat uno sabi wanneer die taki machine probleem en zo, maar dat uno sabi ete. Sana dus probleem, oké, kom je taki machine, maar a probleem stellen voor taki wan sampasa meke accomodo tapen route. Precies, en dat je onderzoek moest wijs uit, hè. Dus dat kan bij je oorzaak. En ook toe, hij blijkt ook toe dat je strijden met je atoomboto nog bij fasie. Je begrijpt dat, want dat eerste informatie van mij is dat je atoomboto is op een bepaalde afstand maar nog bij fasie. Je wil ook die man denk, dat aboto ja passa baka, toch? Want die ook is ja toch ja direct ook go check bepaalde zijn ja passa en passa keurig, atoomboto tenen, alleen passa mooi netjes kwe baka. Oké, maar normaliter atoomboto moet Normaliter atoomboto moet de vast eraan gebonden, aan moet tevens in agansipi. Ja, maar net zo met dat je maar een omstandigheid kan de, zeiden met je moment dat je een kapitein beslist want daar zijn. Je begrijpt toch? Dus daarom heb je die voorstellen onderzoek in. En no de man de bezig kan gaan onderzoek eigenlijk kan dat je is daar begin kaba. Donc onderzoek bij moment zou kiezen informatie, want je moet lely hè. Dat je oké sabi ja oorzaak. En die sabi sana oorzaak dat je kan treffen de nodige maatregelen voor voorkomt dat je sania zo passa baka. Ja.
Oké, oye, dat hier, we, te akkoord waar we ook toe voor sabi sabi de aorsa, meke apasa so, we je vi baka ook toe en ko hoop dat je alasan je waka bong aini a toekomst. De eigen aba de sipis eigen na se kotika of mongo. Nou ja, natuurlijk. Eigenlijk alla say, hè. Want kijk, zolang je bij CPA waka, machine, sani en zo, dat altijd ik kan abi wang pikin fuka sanka onsta we kisi den san ya san na liba ook toe. En de psa, dat zou we doen, na wan onderzoek. En na wan moeilijk wordt we karen wan casualty investigation. Toch? En nou na ego zo zeer voor luko voor staf, voor sama of zo, maar ego meer voor luko tak sabe de a probleem. Paf den procedure die bede, dus dat is na bedoeling. Dus dan mi wan do wan beroep tap den sma ook toe, voor ala den pisi sana liba kotika ala se peden sipe waka, luko de waka ni keri ook toe, dus ala se den botwe waka. Omdat voor vervoer lai, amo boom tapa liba. Want die kan jij mo voor de economisch voordelen. Maar natuurlijk kan moest vinden plaats op een veilige manier. Dus daar inderdaad, we kai alasma, taki mechanisma kan de veilig. En dat je dus zover, wat mijn telefoonnummer, wat met op WhatsApp, dus dat kan contact me altijd voor taki moro fara. Maar voor nu, die man teken van taki aboto passa baka, hari fengwe netjes, dus dadelijk baka, die na ya da foto ya so baka. Isi da, na so we do awoko. Oke, wambos ko pude te sai wani bolochasi anga ding alikimang de lukumang auzu. Kaigo aba a veiligheid tapal liba. Dat je feit. De sami want dat je de nataki luku unu fu masse natuurlijk we doen woko voor taki a vaart vinden zo veilig mogelijk plaats. Maar ko taki want ani passa, dan kan meke contact aan een mas altijd. Of ik heb vaden be meke contact aan associé senya gimi ici tronti be kaba mi be kisha informatie kaba om me de bise kan een oplossing. En ook to dens maar se efitio sen ja boskopu konto meke den ter harte meke den luku de egi veiligheid ook to ja gaan si pe passa. Oké, dan zo hoe je een gesprek die Veraldo bij Abi aan Michel Amavo en aan die kito voor maritieme autoriteit Suriname. Dat je mas. En natuurlijk hoe je sa ataki. Mi aletje waar die kito ataki natuurlijk. Kapitein. Amasa beslis. Soms even als je boot ede of anaide. Maar ik denk dat veiligheid moet belangrijk zijn, die. En natuurlijk aan de eerste lezen die agamboto probleem ja kotika. Jammer genoeg dat die mino zitten bericht voor een vrouw voor die kanaal movo. En dat ik aan ook toe de passate bijvoorbeeld de Samaja Liba. Is hij natuurlijk dat ik het aan dat ik de tijdstippen aan de melden te den oppassen. Maar dat is een verhaal mi wan zo dat ik de Samaja wan tapisi aan. Dus me hoop dat ik kon exact en duidelijk, want de Sama inderdaad. Afasi van hoe je een verhaal van vrouw vertelt een verhaal dat de pikive be guabotom denk ja gonde be komoto. En op een moment de aja ya gansipi en se via no be do libaite fo shai longo koloku ja longo do de piking be fende wan takauli de fare mai kain balon to a balon va gansipi. Adwanga boto isabi de bijna mi asafa wata gwenya boto sa gwenya boto isabi. Dus dat je stel je voor dat je funa a libata pudembede. Dan dat die voor veli en inosa sang beka passa. Dus we hopen dat je de veiligheidsmaatregelen etike in acht en natuurlijk ook toe. Dat als je doen dat je
Tja boskopu do eke fadi kito gi antaki boskope go do kabite na me go fano itaki kabite bolo chasheng. Ja bosikopa basi ya ibali ya bosikopu lontu taki aso gambo to kompasa so an you en dat die de samai holi reken yang dati en dati na ya bitanga yesitaki ya me pueshe sigo isi na pueshe sigo de da boto kondo ai tapi se sabi de gambo to ya te de do de na ma stop ke fa wa ye rem jahi I remu antong dus uno wani sani pasa taki ongo kumu pasa isi dus dan ook toe één weet taki ke va maritime autoriteit de dat de ma emeke melding exacte melding ontiaboto pasa dat de sama sabi maar ook toe je bekend maken meke dat de sama eteke dat je kevaar die kito takina einde dat je eteke dat die ten harte we aliki dati ook toe en we holi reken yang dati kan dat de I betang tesigisi yua gong da je komot op ikiso ede dat ya boto no michanga ya pasi for shadungo isabi dus ala de sanjo pube for holi reken yang ding bika tiaungo kode na lawau degi isi dan we doen beroep ook toe aan sama maar ook toe na sefu maritime autoriteit dat de man gide informatie correct en de man hoya veiligheid boe in acht kijk aba asleipa fu ding sipiaso go richting Kotika nog steeds kind dat yang aba gili 8788 dat na WhatsApp nummer en een SMS nummer die kan give reactie. Is idee van pikiu dan nyonsu komotonase fu gransanti bika COVID-19 a corona toli de na ikaba. Meke asani miti wagon tapu. Tewe alikida we yeta kina bijna tondo dunsu sama di last libikaba. Meke die email yo sama die de besmet aan sikia. En natuurlijk sana no dege vrijwaard. Natuurlijk u breed itaki anomo tu missie. Ja. 10 sama ook kisi wanko last libi jammer genoeg maar otaki wisi fa we meke moiti natuurlijk kan grenzen tawa uitdaging zeker aan feit dat die Guyana aan Frans Guyana dan de abimo gevallen voor COVID-19 ja dat je begrijpt dat je na biginamo uitdaging bigigisana voor ma holi sanang sorry gevrijwaard tenminste voor adelte peudoya dat hij de man abi en holi aantal gevallen de onder controle. Is idee van piki dan uko kisia informatie dat je meke 12 sama of 12 sama die kon kiezen naar coronavirus a Gransanti gebied ja en natuurlijk a president be abi gelijk spoed overleg aba pisiaso. En sade san di taki fini dat wasabi me kisi informatie ke kan de later enya de a president ook gi tekst en uitleg mo aba fajo do situatie ai a gebied maar teken ovas don dan natuurlijk de man is een extra beveiliging go 1 2 ook toe sama die moesie erop toe dat hij kan de even testen de van nodu dat de test sama ala de sama de go ook toe na gebied ana ik heb ook besabi kabadang vanaf a wiki di passa u yeta ki gonini kiki a medische zending na PCD dat de man tapwing omdat mogelijk de sama de bekong aini aanraking was sama di abia coronavirus teken no de sama di de test di de gwanda dat no wang na abia sikete we hoop dat je tanso en natuurlijk de man etan luku sama ite na shanda dus dat ina sauka piki en even informatie die kiezen juist dat de president kan de later op de dag ook uit aan mo informatie aba spoedoverleg die de abi is de aba Gransanti want wie zie vanaf dan sana mugo solugugi abowaking zeker na gebieden ja en eigenlijk aan gebieden waar ahi oostgrens ja belangrijk dat abowaking voer op en dat je controle de ook toe voor sabi samai kon samai gwe en even samamko of samamko dus ala de sande na belangrijk sani je moet lukken dit ja maar ik ook go naar Berrieso want Berrieso doe een verslag situatie no na se fu Gransanti la washanda
Dus dan make ik aliki collega Berjezo vanuit het binnenland aba een verslag aba de 12 gevallen die komt bij Aini Frans Guyana. Les specialiki man mina yisu bari en na so de tide bakanga wi fu chai nyusu komoto na ini aliba komitiu na wi speude. Adesso taki eside les specialiki man dana so nyusu komoto na sefu gan santi komitiwi taki de fende ete twalufu sama fu augi sikidi de nonu aini gon tapu na corona na pisifu mofina pisiwata. Usef be sabi kabataki na pisifu tonka kampu na mofina omkifing na peden be fende neigi sama kaba tede be chai dengwe le specialiki man. En defensi man di de fwa se fwa guson tu di janya ondo suku fatolia en so den kon aden kampu fu kon du mo fawe ondo suku dati na tai si janda en eside da resultat kon a konsolitaki ete twalufu sama defende na pisu ata le specialiki man. Wedi uya nyusu da usefi jombo en wamantampi wabifu chayengwa same na pisu ata fu dalawa da meke wakoli usefi da asiki boko na anda tenke no jabia ni pakse ete taki kanemo sama sadete en aundo suku atapu sojogo mo fawe anga den tata kampu wena sefu sanang da ube nakina lespeki dikito fu mi dis sending datina papa da herma yenti action taki da faigo na pisifu sanang bikanunu de uye taki a poli fungoniki kimo futapu we pia poli de aletina abase na sefu fansi kanti na pe asiki boko fu saija poli tapu apikitaki we ta fashade den biabia ni paksei kande den sama fa poli de be kon aini lolo makandi anga kande sama di be sabia siki ma adeso bikaundo sukufu den so itaki adeso en den se fitu jasi don tu den kampu na sefu sana mbusi en na so de meke moiti gwa den kampu so den test den sama na ape den test fitenti sama le specialiki man de den piku tutaki de sama de na bia siki en tenke no den tapu na PCPD kai da chabu tabikede en den sama fu da chabu tabikede inke fa pikiwi da no de jamugwa no apesi de jani quarantaine en wa accident tutaki da fa den sama jonyang de taki solanga lanti potiu taki mutang awan pesi da jo meke muiti angayu fusani funyang les peki alikiman datina nyusu duwa bigi futi de baka fusau fene komoto na sefu wi njukaliba na sefu lawa taki den fende ete toalufu sama alanga ala fudinde be fende neigin kaba anga toalufu ay kon twencha wansama di defende ala ube sabi kaba fu taki na wang respeki ba ala fuwi di ewo ko na chosu na fansise abe kolukwe masama empai and jada igwe baka aini wa wikiso nyafi bunjagwa data akonso itaki abia siki en jabia siki tu ano kibia taki en aso apikiden sama dedu asefagu sontu tolifa corona fa se fansise apikiden taki abe kwanya liba en aso an kampa bego ne de defense ma meke krap den gona kampu de defende neigin sama en den akampu den ta kampu di jasei den doing defende ete 12 sama datina eside le specialiki man meke holu sefi aden gwadi den poti a sefu a gusonta fesi a fasifa de taigiwi taki holu sefi meke uta holu sefi fasiki aboko kwa ini sana ini wade kaba unai pia ini sana usefi si den ta kondi o metenti dusu sama ideja ini one day da meke holu sefi tedo alibaini we begi den taxi manjere boto de faranga boto oho de foya siman en ook to den wagi man den je chai sama we takyanga den meke den giyesi na den wadi de
fu agusontu fu kantambung fasiki aso abo kwa wina pisi gontapu dise. Mina yi so bari me juga antangi temo la chete e futa sani kombena dausa. Oké, dat bij de collega Barry Jezo je die giveaway verslag komoto na Njuka Liba en dat sabi pelisisi va na situatie de no na agenda. Moeilijk pikiso, maar natuurlijk we hopen dat gaan lanti solo gugi 1 tanki abowaking van grensgebied de en natuurlijk ik heb al je een verslag voor Barry Jezo dat die samade die de taputaki de samade no museke seke de mutape en dat daar ondersteuning ko ook toe omdat alla de sayam taigi aini boomfu uitzendingen kaba taki na de waka agoson tijd belangrijk allemaal moet leveren en bijdragen. Ik heb vader verwacht voor de samade taki de samade moet holiday even naar de quarantaine maatregelen maar dan lanti moet langana ook toe gide samade en natuurlijk ook toe wie doe een beroep etetaki ja zo lang, we begrijpen hoeveel ik kan de inobe gofu tanda zo langa. Maar voorlopig tanda fosi. Easy. Ja sana ne kan de ibe mugwa zo lang taya fosi. Meke sani boso afu. Omdat ja sikyo party ja do you fami. Dati au de wan polo belema giu. Ma polo belema na utangi yu wawang anga kan de yu gesen. Au panya do lanti tu bikai vi besmet ta sama dan awo ko hebigi lanti na mose evi. Dus ook toe tire baka doen beroep a yotapu en dat hij ook toe holy rekening aan apisitoli voor corona virus. Ja, ik van pikiu kan hij mogelijk later a president voor ook toe geven een statement about a situatie na eventueel kan de maatregelen die oteke speciaal gi agenda opzang. Maar ja, dat moeten we nog zien en moeten we nog horen. Want in geval die vinden PC's die me begrijpen dat die een aanrijden vinden PC alang tabiki of een verkeersongeluk. Maar denk je aanrijden al zodanig, misschien de beelden wel niet mooi. Deze mij klagen zo voor pijn. Ja, dus dat ik ook doe nou een beroep doen voor verkeer. Natuurlijk aan hier lockdown en hier corona zijn ja. Verkeersdoden vinden plaats, hoe dan ook. Maar hoe denk je dat je, ja, minabi de cijfers, je bijna maar ben durf voor dat je in mindere mate. Maar agge hoe je een zo minder au yesi. Maar ja, even ik geval voor lang het abiki 1 die vinden plaats, lang het abiki passie. Dan you abi asko toe, maar ook toe. Die Kolas Libya Jaggernaut, Lashmanstraat. Ik denk dat ik scout de bezig gaan onderzoek de miasap sampasa maar u begrijpt dat je bij rijtanga, ja, waardoor akonaki tegen a schutting aan wagiving en dat we vinden bijzonder jammer. Uno sabi dat die kan ja, maar onderzoek komen wijs uit eten. Maar toch zo we doen een beroep van hieruit toe dat ik met jou de voorzichtig in je verkeer. Hoe jij nu uitdagende tinkaba. Jij go aba coronavirus en efutasani ik kon extra erbij dan. Dat je me allemaal moeilijk giwi. Zie. Dus den wagi man je rijdt in al bina passion na nikeri passi na langata biki passi. Voorzichtigheid geboden. Isabi is de no bede wan mooi day aling bede dan passi tawan fasi uno sapfa zeker als aan voelanga tabiki wakama de beelden die mside de samai klagen echt voor pijn. Ja, dat was niet mooi. Dat was helemaal niet mooi. Voor de beelden die missie. Ja. Maar me hoop dat je de samade de vang de mooi op en dat de vinden dat hij ook toe. En dat die mag herstel spoedig. Naast atolifu jube chai aba atolifu de adressen mi denki mbe piki kabataki de mandu ondo suku zou kisi fu ye sande lijnen fu in berekan kintaki wabi un lijn ook do wabi un netwerk sade check you dat de man pik you tanki in je geval jube chai van mevrouw die be gyaka gitaki sama dene adres.
dat hij den sama de beschrijft in na adres de 1, 2, dat hij ook toe aan hij om buitenlanders die de ingeschreven na adres de. Maar natuurlijk dat hij vrijwaar CBB voor dat hij in doe onderzoeken. Isabi. Trouwens, hoe ja OKB-voorzitter daarover dat hij naar dem doe. Naar dem potie ook op. Ik was maar de sinds 2014 ingeschreven de maas man hij tande. Ja, iemand doe onderzoeken. En if als man hij kon opdagen of zang. Dan poe uit dat systeem. Je begrijpt. Dus sa OKB-voorzitter ik aan dat hij na a kiezersbestand dan moet je up-to-date is hij. Ja, kan je ook mensen slordig zijn jij niet. Dus dan ten aanzien van PCD zo ik van a onderzoek duw CV vanuit UC samen aan het netwerk voor wie potie doet dan zou ik voor je dan polo belemano de na PCD. Koud dat een zo voorzichtig. Polo belemano de na PCD maar natuurlijk u nomulatie aan jij go abasani die kan dugo mitja verkiezen. O noma so ifinga wansama ma no kan sibi ook toe. Easy. Dus denai ibi sani diwesi jengei son sani dan sani voor rapporteur. En natuurlijk verschillende politieke partijen de ma ook samen abiwan zo toe anti-fraude platform. Hoe betaki daarover ook toe in je programma kindaki ja zo. Dus hoe denk je dat het belangrijk dat je een gemeenschap, je een burger ook toe dat die denai voor lukwala de sania. Maar om piki taki na pisi fatolide dan zweke fa u begrijp atoli dan probleem no de zodanig na piside. Maar want tatoli na atoli di misi matura chay kwado. Matura na assemblee member voor na politieke partij NDP, VHP, matura choboami. Voor VHP en natuurlijk matura gi aan dat je de sama die laatst de man naturaliseer den sama dat de sama kona kiezerslijst kaba. Natuurlijk me op probeer voor doe onderzoek voor je dat je bijvoorbeeld de sama naturaliseer. Koud dat je de man naturaliseer met die en je nationale assemblee de man die toestemming dat je me mag toonzaan na man onsnel volgens de regels, sana de regels die ik kan go tapa kiezerslijst. Want minosa van sans don even vooraf je kiezen een ID-kaart kaba, dus een sana ID-kaart. Of na bakar dati en ze na een proces, ze na een procedure. Want ik is samatura taki dan. De sama die de man naturaliseer laas. Bunfu sama ube sabi fa kaba lebo gebied die de man be taki fasani, de man go vestig, de gewoon in nieuw konde. En dat de man gi aan taki na kabitengi toestemming. Dus wat hier lauw lullo bede. Je begrijpt. Maar nou de mij dat je den sama de kaba tapa kiezerslijst. En precies als een jaar zo a OKB-voorzitter het aki. Dus de mij vetina wanse e pusu sama ko tapa lijst, maar waar correcties moeten komen. Ik heb deze maar de omelanga na adres de nee tape mo asama di go tape no sabi no an baka no an fesi voeding. Je begrijpt? Maar de mij voegen sama toe. En die zie ik boos snel, want als we praten over maart, ontena begin maart, de man betekent wet de aan. Heb ik het goed? Committee no. Nou, boos snel. De man voegen de man toe en naar alle waarschijnlijkheid de man hebben de ID-kaart kabafuka doe mee naar stem die kom. En ik heb vast aan bij behandelen in de nationale assemblee dat je ziet dat je een coalitie bij een bepaalde haast voor naturaliseren den sama zo. En even lees ik gewoon van een bericht die kwado ja. Dat je begrijpt dat je een aantal sama-zeker en niet een resort kabalebo. Nou, bijna 269 sama die kon erbij. En de 269 sama ja, de man dat je de sama ja zo koud dat je de stem die one partij, de kan beïnvloed zodanig dat je bijna de sama ja zo kan bepalen wat ze het kaba. Je begrijpt. Dus dan nou je begrijpen haast voor de man dat de man bij fetti voor solugu taki
De man naturaliseert deze maar zo snel als mogelijk. Eigenlijk buiten de procedures om. Because deze maar zo nooit in nog duidelijk verblijfvoeding aan. Bijna ik heb no best sabi taki de majani sanang. Je toch al die discussie de aini a behandeling van wet ja zo. Nee, want we bali taki wani je. Dus mama meke, dus maar kon netjes dat de melder de aan de procedure. Want het kan niet zo zijn. Je bent 100 jaar in Suriname, nooit die meld die aan, nooit die taki niks. Dat want de man voor gedoogbeleid. Nee, kom je netjes aanmelden, dat proces wie je zetten in. Maar dan gewoon de man tegen een groep aan mensen gewoon want de man naturaliseren deze man. En dat is wat plaats heeft gevonden. En natuurlijk we gaan onderzoeken, we gaan doen een vraag dat je van asani ewaka nadat je bent genaturaliseerd, van ewaka verder. Je ziet, maar zeker van Maduragi, Uleja bericht hier, dat is maar de Kaba. Ja, denk je 3 maart we a vergadering bij Holi. En natuurlijk Umuluku. En ja, zo de maitaki. Tenminste, sang de tapu 15 maart. De man bij tapu a dingen kijken. Die be ka go check per de verschillende PCBD toch? Dat je be go check die kiezerslijst. Ja? Dus dat 15 maart as aan de be tapu. Is ie? Maar toch zo de maya vind je ook als je komt op a kiezerslijst. Dus we moeten echt gaan checken. Van Azaniasos don precies. Die missie matura check quando. Ko luku sawa biete. Ja. Luku sang u abita pa lijst ja zitten. Denk ik kan enkel luku aan toe berichten. We zijn 8 minuten voor 2. Dit is een lange uitzending. Luna you. Ik want te berichten even snel. Ook weer doloki. Denk je donderdag, mijn takjang aan jurist, aba pisitoli voor hoefdraad. Natuurlijk, atoli de spang ete, spang en die sentak atoli de ete. En mijn takjang aan jurist donderdag. Meke uluk was aan juridis. A his aan die pg kwa do a dossier. Dat we luk aan jurist donderdag mijn nodig aan jurist uit. Meke a jurist considoya. Want je hebt zo'n man dat je bagili no nya kaas van zijn zama leg uit. Maar donderdag mijn nodig aan jurist uit. Dat jurist ook os doya. Dat we finja dossier aan a jurist. Meke a jurist bekijk als ani. Fu ondo uit kwa tapu. Meke a luku seibe abaka pisi. Meke a kwelen gui ko luku. Een dossier voor hoefdraad. Juridisch bekeken. Donderdag. Kintaki. Let die aan zo worden. Ik kan toe berichten snel. Ook als sluit af hoor. Sabi. Hoevie Express. Het is helemaal niet moeilijk om dit beleid weg te werken over het grootste deel van het volk op straat. Zolang ze niet aftreden, houden we het land lam. Simpel. Ja, maar om lezen de man proberen, maar bijvoorbeeld maar hij kon opdagen. Maar ja, dat zou een manier zijn, een signaal geven aan de regering. Voor zo dat ik nee, wat de eenzame beleid, tuurlijk ja. Dus voor zo'n dat alles aan plat. En gewoon signaal aan hij go of vaak niet dat kan hij go niet eens about lobby regering of no lobbying. Maar hij voelt aan hij go dan meer vindt dat hij man gewoon duidelijk en wan serieuze signaal naar regering voor de man sabi. Goedemiddag Bagili, ici asani voor een hotel Sambe Pikiu. Akon aan de ware tijd is de neti. Oh, mi denk je de short time hotel.
Oh, de short time hotel. Kem luka bericht, baka. Kem luka bericht. Me wees ja, bericht even aan voor short time. Sampa sangadi. Oh, ze zijn ook getroffen door corona. Masang. Kou luko. Me lezen. Kou luko sampa sangadi short time. Sinds de avondklok. Oh, aso. Griga. Je guaini jolo. De freino. Guaini jolo. Je zeg maar. Ayo, Max zit je guaini jolo. De man etaga ya verslag. Dagi sinds corona. Mo kan bij vrij ding short time. Adu? Ja, sabi. Fijn sabi. Hey Griga. De serieus. I want that if that you don't sabi Griga. No. Ya make hem tax aan hier. Necha uso. Ano neti me tagi. Wan necha lockdown tong. Ma te sa esi. Okay. Ma te sa esi. Ma te data padek sa esi. Apela. Hey. Ama wan taki. Ama wan taki. Wandu sabi. Ala de mai taki. De wanga jacuzzi. Kou luku zo doe hij mo druk. De wanga jacuzzi of de wan zonder jacuzzi. Kamers met of zonder jacuzzi. Oh, de ma bi kortingsactie. Oké. Ja, ik weet niet hoor. Maar sabi maar ja, de man voel de ware tijd me kwam verslag over dat ik de kaman hij druk zo mo. Ik vare begwent die druk dus a corona jij niet ook toe. Dus dat ja sama ja zo be attendeer me erop. Oké. Voor de middag maak die vijf voor a kinderbijslag. Kinderbijslag heb alleen mino. Echt ik kan hem niet maken ook of je een verzoek lijst. Maar mina bel lijst voor de betalingsdagen. Of kan hem in bel was maar voor sociale zaak. Maar mina bien voor piki voice. Goedemiddag, Bangili. Ik wil u wat vragen over het zeg maar steun. Maar zo doe steun, maar begrijp dat even. Over Bangili, aan een hoefdraad wawamu soto. Na lahi NDP, ik denk dat ze mij bedoel. Ik ga schrijven EDP, maar NDP, ik denk ik. Ayali ya abo potekya ba. Vide na embaka. Oké. Hij moet taputo yo. Zal 2 voor. Bagli taki over handelwijze voor Adin naar Jason toe. Nee, dat min bel Jason. Maar jammer genoeg mensen zijn pas SD. SD mi schakel go voor luku de man bigi la changa persconferentie no. Wan me luku persconferentie is de. Het is soms schakel go na videoclip mi beji dus ik weet niet kan de bigi lati en toen mi denk ik be op een gegeven moment mi ken ik go luku wan film. En toen me volg mo. Nee dan me ja Jason Sampasa. Wel, waman tegim taki VPB dai mek je mijn bok toe aan man piki vragen. Dus dat no safa Jason Fasamang of Sampasaman. Waman taki handelswijze voor Adin naar Jason toe. Dus dat mi wan sabi sang Adin haal uit aan mi mati Jason. Is precies 2 uur. Wat apo. Hoe staat het met die problemen van Witagron? Zijn ze opgelost? Ja, een probleem voor Witagron los op. Tenminste, de vinden in CV, kunnen we zeggen. En hoe breed ik dat u ook toe, dat ding? Een oplossing komt. Hoe de aan zo en hoe pleit ik die als aan dit?
Taki de boy van gebied never, nooit, nunca de manon pai voor abana pondo de. En dat je zang, ube stel voor Rob ja zo. En u begrijpt me denk ik verder neti. Ja, verder neti de man contact me. Mi zeg verzuim voor dat ik erover verder neti de man contact me. Dat hij inderdaad een oplossing kon. En de boy voor Witagon, de man kan maken vrij gebruik van pondo de man voor pai. En hoe dit tevreden aan een oplossing de, omdat na oplossing de ube wani. No ik ta oplossing nebe obu want den sama voor Witagon no kan gi ruimte voor een passie passa. Denk ada sama kan maken gebruik van passie. Sama na pai van passie. En dat tedemu abana pondo de dan. Demo pai. Dus dat no be correct sevi. En hoe breed het aki een oplossing kon aan die en een oplossing na dat die den pikin fu wita gong de meke gebruik van pondo dat die de na fu pai. We zien na udu die de woko jo chai of sang de na fu pai van pondo en we zijn helemaal content aan na oplossing de. We sluiten af jij voor ons aan de voice natuurlijk aan dit berichten met Kugodo 8788547 dat je kan contact doen gewoon. Ja, goed. Later heb je herhaling voor Gongo Saboto ATV. Ja, Ikaluku. En me denk je rond 5 uur, 6 uur, hou me ten goede. Dan vergadering voor ABOP voor afgelopen sata. De mij melden me aan zo de tap TV ook toe. Dus dat ik Luca de sama die no besha a tweede massa meeting online massa meeting voor ABOP. Die de bakka die nada de ook toe voor si. Na Société TV 20.4. Denk je rond 5 uur, 6 uur. 5 uur? Huh? Abo. Rond 5 uur, 6 uur. Dan yo kisi dat team. Tagi kaba van herhaling voor Gongo Saboto later. Ja, en dan Tamawa bij herhaling voor Kintaki 11 uur ATV 20.4 en Wanyu Bakadina Daudea so baka angawang brand new aflevering voor na programma Kintaki. Angabagili natuurlijk. Ja, dus oli sevi boom, chai sevi leti en dan zolang ons de weet jij kongiu tapo na FM en ook to tapo 20.4 Associé TV. Tetama angawang new aflevering. So, atjun lasi, atjun dimpoti zo net lasi. Oké, maar bien. Ja, dus abiwa mooi stibaka na mo fawe. Kishu sabi kona wambaka man, embali credit, luku de trumu, mananga tanga sopi, mananga luku de garu de kali di bisiki tola de tapu. Yeah. No. Luku vade vanyai, luku vade buya.